Auete pueret puellae. Oeps, dat is Latijn. Welkom jongens en meisjes in de les klassieke talen, beter bekend als de les Latijn. We gaan jullie een korte rondleiding geven in onze klas. Volg ons maar. Latijn is een oude taal, de taal van de Romeinen. We moeten dus iedere dag 10 nieuwe woordjes leren. Deze woordjes leren we van het Latijn naar het Nederlands. Sommige Latijnse woordjes ken je al. We gebruiken deze producten regelmatig. Bijvoorbeeld aquarius betekent water, cornetto horentje, magnum groot. Grappig hè? Om de woordjes goed in te oefenen krijgen we van onze juf woordkaartjes. Die ken je misschien al uit jullie lessen Frans. Bij een taal moet je natuurlijk ook nieuwe regels leren. Dat heet met een moeilijk woord grammatica. Regels moet je drillen. We oefenen dit op verschillende manieren. Hier zijn we op het bord aan het oefenen, maar soms zingen of rappen we ook wat we moeten onthouden. We oefenen die woordjes en regels omdat we graag verhalen lezen. We lezen veel teksten. Zo leren we veel bij over de Romeinen en de Grieken. Ken je misschien het verhaal van de Minotaurus? Ook bij Nachtwacht van Studio 100 vind je dit vreemde wezen terug. Dat verhaal zijn we nu aan het vertalen. Omdat het een heel puzzelwerkje is, maken we gebruik van markeerstiften. Wanneer er een stukje verfilmd is, bekijken we dit ook in de klas. Zo begrijpen we de teksten echt heel goed. We leren ook over de geschiedenis van de Romeinen. Hoe wonen ze, wat eten ze, wat doen ze in hun vrije tijd? Ik ben opzoekingen aan het doen over het Colosseum. Dit kan via de website bij ons handboek, maar ook gewoon via Google. We bekijken ook regelmatig filmpjes. Zo begrijpen we beter hoe het er in de tijd van de Romeinen aan toe ging. De film Gladiator geeft bijvoorbeeld een goed beeld over wat er juist in het Colosseum gebeurt. In het eerste jaar krijgen we ook een paar lesjes Grieks. We kijken dan welke woorden we dagelijks gebruiken. Een orthodont ken je vast wel. Dit is een Grieks woordje. Een orthodont, iemand die je tanden recht zet. Omdat het Grieks een ander alfabet heeft, leren we dit lezen en schrijven. Kijk eens hoe kunstig dat eruit ziet. Hopelijk heb je nu een idee van wat we allemaal doen in de lessen klassieke talen. Zoek je dus een extra uitdaging en heb je interesse in talen en geschiedenis, dan is dit vak echt iets voor jou. Want geloof me, Latijn is fijn. Tot ziens jongens en meisjes. Valete! Ook wel de vraag hoe we in de toekomst problemen zoals milieuvervuiling en klimaatopwarming kunnen aanpakken? Heb je een grote interesse in wiskunde, technologie en wetenschappen? Dan zou deze richting wel iets voor jou kunnen zijn. We krijgen het vak 4 uur in de week en werken met projecten. Gedurende enkele weken pakken we een probleem aan en gaan we samen op ontdekking. We leren werken met wetenschappelijke instrumenten, waarbij samenwerken met je medeleerlingen belangrijk is. Ik ga jullie nu even laten zien welke projecten we zoal bestuderen. Stap mee in de wereld van het handel, het bedrijfsleven en de politiek. Voel je aangetrokken tot de wereld van de handel en het handeldrijven. Werk je graag met de computer en schrik je niet van wat denk- en cijferwerk. We zijn op zoek naar jou. Bij de basisoptie economie en organisatie zullen we op ontdekking gaan naar jouw innerlijk verkooptalent, ondernemingszin en nog zoveel meer. Onderzoeksvragen: welke invloed heeft reclame op mijn koopgedrag? Wat zijn mijn inkomsten en uitgaven? Budgetbeheer, geld beheren moet je leren.
Ben je graag bezig met de actualiteit? Kom het zelf ontdekken. Stap mee in de wereld van de talen en word wereldburger. Ben je graag bezig met taal? Wil je kunnen communiceren met mensen over de hele wereld? Wij zijn op zoek naar jou. Bij de basisoptie Moderne Vreemde Talen gaan we samen op zoek naar jouw talenknobbel. Droom je ervan om straks je eigen YouTube-kanaal te maken in het Engels? Altijd al in Canada willen gaan wonen en werken? Of toch liever journalist worden en overal ter wereld kunnen worden ingezet om reportages te maken. Misschien lijkt het je wel leuk om gids te worden in Parijs of Londen. Stap dan zeker mee in de wereld van de talen. Kom het zelf ontdekken. Welkom bij de Talentgekende Maatschappij en Welzijn. Bij deze basisoptie ga je op stap in de wereld van gezondheid, welzijn, voeding en lifestyle. We gaan samen op ontdekking naar jouw innerlijke leerkracht, verpleegkundige, welzijnwerkster, hulpverlener, tandartsassistent, diëtist. Kom het zelf ontdekken. Ben je sociaal? Ga je graag en goed met anderen om? Weet je van aanpakken en kan je zelfstandig werken? Ben je geïnteresseerd in natuurwetenschappen? Dan zijn wij op zoek naar jou. Werk je graag met je handen? Ontdek jij graag zelfstandig nieuwe leerstoffen en werk je graag met de computer? Dan ben je misschien wel op de juiste plaats in 1P. Door middel van werkbundeltjes leer je op je eigen tempo nieuwe dingen. Er zijn steeds 2 leerkrachten voor je klaar die je ondersteunen waar nodig. Je krijgt ook voor ieder vak korte instructiemomenten om je klaar te stormen voor de rest van het zelfstandig werk. Wat denk je ervan? Zien wij jou terug volgend jaar, schooljaar in 1P. Stap mee in de wereld van science, technology, engineering en math. Ben je graag bezig met techniek? Kan je goed probleemoplossend denken? Ben je praktisch aangelegd? Wij zijn op zoek naar jou. Bij de basisoptie STEM technieken zullen we op ontdekking gaan naar jouw innerlijke ingenieur. Onderzoek hoe je kan zien en gezien kan worden in het verkeer. Onderzoek op welke manier we kunnen communiceren met licht. Ontwerp en maak je eigen zaklamp. Kom het zelf ontdekken.
Welkom bij de talentverkenner Stemwetenschapper. Bij deze basisoptie ga je op ontdekking naar jouw innerlijke wetenschapper, technisch expert of ingenieur. Ben je iemand dat graag bezig is met wetenschappen, sta je alles rondom je in vraag en wil je er meer over te weten komen, verken je wetenschappelijk talent en stap mee in de wereld van science, technology, engineering en math. Hier maak je je grootste zeebellen, ontdek je de kleinste cellen, creëer je een eigen spel en nog zoveel meer. Kom het zelf ontdekken. Tot dan! Vind het heel belangrijk dat iedereen beweegt. Dus blijf bewegen, zeker in deze tijden van corona. Daarom dagen we jullie uit om een groeps-TikTok te maken. Jullie krijgen nu 10 minuten de tijd om een TikTok te maken. Dus hup hup, TikTokken maar! Wij hebben alvast een voorbeeld gemaakt, dus kijk daar dan eventjes naar. En als die van jullie klaar is, stuur je die door naar jullie leerkracht. De leerkracht zal deze video dan doorsturen naar de directie van Campus De Heerlijks. En wie weet winnen jullie een hele leuke prijs. Dus, veel succes!